Vandaag zijn we bezig met een sloot triathlon. Dit is voor de doelgroep senioren, waarbij dus de mensen kunnen zwemmen, fietsen en wandelen. Dit kan in groepsverband, maar ze kunnen er ook voor kiezen om zelfstandig de routes te belopen. We staan vandaag bij het zwembad de Kupe in Buitenpost, want er is een slow triathlon georganiseerd. En daar doe ik graag aan mee. En waarom doet u hier aan mee? Nou, het is gezond, goed voor je. En het is natuurlijk een fantastisch initiatief, dus het is leuk om dat ook te ondersteunen. Omdat ik het belangrijk vind om in beweging te blijven. Maar ik ben zelf een zwemmer en ik houd van zwemmen. En ik dacht, dan ga ik er ook bij fietsen en wandelen. En hoe bevalt het tot nu toe? Heel erg goed. Het is heel leuk, gezellig. Ja, tot nu toe gaat het fantastisch. Dus de mensen zijn enthousiast. Het loopt goed. En het weer is, het is gelukkig ook nog weer droog geworden. Dus het kan niet beter. En wem doe je daar mee? Mijn kleinzoon het organiseert. En wat vinden jullie er tot nota van? Ja, wel goed, hè? Ja. Ja, vinden jullie het leuk? Ja, zeker. Ja, ik zwem alle weken meer. Eigenlijk zijn we vanuit een onderzoek erachter gekomen dat ouderen toch wel in de donkere wintermaanden dat ze toch minder in beweging komen. En toen zijn we gaan nadenken hoe kunnen we de ouderen motiveren om toch in beweging te komen. En vanuit daar zijn we dus op een slow triathlon gekomen. Wel was er ook een vraag vanuit Hi-Fi Sportsimulering om de beweegroute hier in Buitenpost meer op kaart te brengen. En daarnaast ook de fietsroute die hier door Buitenpost loopt. En toen kwamen we op het idee dus om fietsen, wandelen en zwemmen dus te combineren.